Goedemorgen. Daar gaan we. Oneens. Eens. Eens. Papieren krant. Sport. Boek lezen. Nieuwsuur. RTL Nieuws. Liefde is vertrouwen in elkaar. Elkaar iets toestaan. Bepaalde vrijheid geven. Ik denk dat heel weinig mensen dat kunnen, maar dat is uw woord. Omdat ik denk dat ik met respect voor de kiezer mijn werk ga doen. Dat ik, je ziet het aan de stropdas, niet in sprookjes geloof. Velen zien het als een sprookjesboek waar ze allemaal maar wensen kunnen laten uitkomen. Dus dat is eigenlijk in de kern waar ik voor sta. Ik ben oud-militair. Ik heb daar van alles gedaan, behalve militair zijn. Ik heb met artiesten rondgereisd. Ik heb in Roemenië op de ambassade gezeten. Dus ik ben wat dat betreft iemand die staat voor wat hij zegt. En gaat voor waar hij denkt dat hij moet gaan. En dat is in dit geval de kiezer.